Yo boys and girls. Mijn naam is Alta Dylan. Yo boys and girls en welkom bij alweer een nieuwe video. Vandaag ga ik voor jullie naar de Action, dus ik ga vandaag nog weer eens een Action Shop vlog knallen. Kleine prijzen, grote glimlach. Action. Waarom ga ik dat doen? Omdat ik zelf iets zag van, ja, er is al lang geen Action Shop vlog meer online gekomen op, ja, dus mijn YouTube kanaal. Waarom doe ik dat nu? Omdat ik eigenlijk vandaag, zaterdag 15.10, dus ik wil tegen dinsdag sowieso een nieuwe video kunnen hebben. Dus denk ik van een Action Shop vlog te doen. En waarom ga ik een Action Shop vlog doen? Omdat ik zelf nog iets heb van, ja, mijn content die is de laatste tijd wel up en down en up en down. Dus ik heb 1 FIFA video al geknald dit jaar. En alleen deze FIFA. En ik ga hem proberen meer te knallen. Maar momenteel heb ik niet echt tijd voor een FIFA video te knallen. Dus daarom zie ik van Action Shoplog enzovoort enzovoort. Dus vandaag gaan we een Action Shoplog doen. En ja, ik wil voor jullie graag een Action Shoplog doen. En ja. Ik ga rond 9 uur vertrekken naar de Action. Hier in Stabroek is die open om 9 uur geloof ik. Ik ga eens kijken op de website. Allee, op de openingsuren Stabroek. Openingsuren. Action openingsuren. Om 9 uur is die open, dus om 10 voor 9 ongeveer ga ik vertrekken naar de Action. Dat ik toch tegen 10:30, nou tegen 9:30, 9:45 deze video eigenlijk heb kunnen opnemen. En tegen 11 uur, 11:30 heb geëdit. Dus ja, we gaan weer naar de Action. Let's go. Ja, er komt weer een Action dingen in. Een Action meme in, dus ja, let's fucking go. Ik ga zo direct naar de Action. En ja, ik ben de mannelijke Action shoplogger, dus bij de vrouwen heb je Marie Smeets. Ik ben de mannelijke, precies, omdat ik al zoveel Action shoplogs heb opgenomen. Dus vandaag gaan we naar de Action. En ja, dit is dus een beetje een lange intro geweest. Ik weet het zelf ook wel, maar ja, we gaan zo direct naar de Action. Ik ga waarschijnlijk weer hetzelfde bij hebben als ik anders bij heb, dus ja, misschien iets nieuws, iets anders. We zullen wel zien. Ik ga er dadelijk naar de Action en neem ik deel 2 op. Let's fucking go. Action shoplog, let's go. Oké, boys and girls. Ik ben dus terug van de Action. Het is nu dus 8:18. En ik heb hier al een rugzak vol met spullen. Dus ja, we gaan hem beginnen uitladen. Als eerste heb ik hier Lay's Super Chips Deep American Barbecue Flavor. Waarom hebben we die gekocht? Omdat die mij echt wel lekker leken. En daarom hebben we die gekocht. Dan heb ik een doosje Oreo Goldens gekocht. Die stonden ook in de aanbieding. Dus heb ik die ook maar meegenomen. Oreo Goldens. Altijd lekker Oreos. Dan heb ik Milk Chocolate Covered Peanuts of Melk Chocolade Pindas. Ook, ze stonden in de aanbieding. Dan heb ik Toblerone met witte chocolade. En Toblerone normaal gezien ook met melk chocolade. Ja, Toblerone met melk chocolade. Heb ik ook gekocht. Dan heb ik, zoals naar gewoonte, heb ik niet 1, maar 2 flesjes Mountain Dew gekocht. Ook naar gewoonte, dat ik die zou eigenlijk kunnen kopen, altijd eigenlijk. Dan iets naar minder gewoonte, een flesje Orangina. En ja, daar heb ik ook niet naar gewoonte, maar heb ik gekocht. Je weet maar nooit. Dan heb ik niet 1, maar 2 blikjes AA drink high energy genomen. Had ik zin in. Dan niet 1. Niet 1 blikje Pepsi, maar 2 blikjes Pepsi. Gewone Pepsi natuurlijk. Dan heb ik niet 1 blikje Guarana Antarctica, maar 2 blikjes Guarana Antarctica gekocht. Dan heb ik Arizona Cowboy Cocktail Fruit Punch Fruit Juice Cocktail, sorry. Dan
Amazon Arizona Cowboy Cocktail Mucho Mango, ook gekocht. Dan Arizona Iced Tea with Peach Flavor. Ja. En daar heb ik er 2 van gekocht. Dan heb ik een Fantatje gekocht. Een Fanta. Dan heb ik Arizona Original Green Tea with Honey 1 en 2 geloof ik. Daar heb ik er 2 van meegebracht, dacht ik. Ja, inderdaad, daar heb ik er 2 van meegebracht. En als laatste heb ik Arizona Strawberry Lemonade with Fruit Juice and Honey. En ja, dat zijn eigenlijk zo'n beetje mijn normale dingen dat ik meebreng. Die Oreo Golden en zo breng ik niet altijd mee, dus... Oké. Maar de Arizona Iced Tea with Peach, dat is de deze. Daar heb ik dus 1,78 betaald, dus 2 keer 89 cent. De Mucho Mango, dat is de deze. Heb ik 89 cent betaald. De lemonade met aardbei heb ik ook 89 cent betaald. De Fruit Punch ook 89 cent. De Green Tea 1,78 is ook 2 keer 89 cent. De Guarana Antarctica, die dat hier staat, heb ik 2 keer 69 cent, dus 1,58. De Pepsi Regular blik was 98 cent, dus 2 keer 49 cent, sorry. De AA drink High Energy was 1,58, dus 2 keer 79 cent, dat was deze. De Fanta Orange was 73 cent. De Orangina was 99 cent. De Mountain Dew was 1,58, dus 2 keer 79 cent. De Lay's Deep Rigid was 1,15 en dat is 130 gram, dus dat is wel decent. Dan de Chocopindas was 1,59. De Toblerone melkchocolade was 79 cent. En de witte was ook 79 cent. En de Oreo Gold was 1,69 €. En daar zit er 10 pakjes in, dus... Dat is 17,9 cent voor een pakje, dus... Ja. Ja, dat is eigenlijk niks, dus... Ja. Dat was een beetje de... Action Shoplog, dat was Action Shoplog 7 natuurlijk. Dat was dus, deze is Action Shoplog 7 geweest en ik heb wel heel wat dingen gekocht nu dat in aanbieding waren en ik ga ze allemaal wegleggen. En ja, dit was eigenlijk zo'n beetje de leukste video dat ik deze maand heb gemaakt. En ja, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Ronald Dylan en ik zie jullie guys graag terug bij een volgende video. Dat gaat vrijdag zijn. En dan zie ik jullie guys dan. Bye bye!